februari weer op skivakantie. Dus dan gaan we nu weer even voelen en weer even wennen. Nou, ik ben blij dat er een mogelijkheid is dat ik überhaupt nog kan skiën. En dat we überhaupt nog met z'n allen op skivakantie kunnen. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Maar het is natuurlijk wel anders en ook even wennen en zo. Maar ik vind het wel heel leuk dat het nog kan. Milou Bosger, wie een absoluut turntalent. Ze trainde 18 uur in de week en die mooi onder de Nederlandse kampioenschappen. Maar in december ging het mis. Op het NK trampolinespringen kwamen ze mij een sprong op haar nek te lonen. Een dwarslesie, concluderen de artsen. Ja, juist. Ja, hoe gaat het? Het gaat wel veel beter. Ik kan wel veel meer, want eerst kon ik niks en nu ja, kan ik toch wel best wel wat. Ik ga ook nog wel steeds vooruit, dus dat is ook wel fijn. Maar nu richt ik vooral gewoon een beetje op leuke dingen en niet heel erg meer op therapie. Dat wil ik wel weer gaan doen, maar dan moet ik gewoon iets meer energie hebben om dat weer te kunnen doen. Nou, gewoon dingen doen met vrienden, vriendinnen. Gewoon gezellige dingen die je hoort te doen als je 17 bent. En niet alleen maar therapieën. Nee. En wat binnen dat dan voor dingen met de dames? Uit eten, gewoon gezellig. Ja. Jongens? Ook. Ja, ik heb een vriend, dus ja. Dus dat is ook heel gezellig. Ik weet al wat ik doe. Ja, je voelt het nu, hè? Ja, ik voel het nu. Ja, ze zit echt te stralen. En dat docht je wel echt goed. Ja, je wereld wordt op een gegeven moment wel heel lied. En ja, als ik dit dan zo zag, dan denk ik wel van ja, dat is mooi. Het is 12 december is gebeurd, 2015. En nou ja, we komen Aarsen weer naar die maand daar. En ja, dat hing het wel op die netvlies. Hè. Ik weet nog precies waar ik wie. Nou, en toen Janneke bellen, toen Milou heeft een ongeluk gehad en dit en dat. Ja, weten we nog wel. Alleen dat we probeerden wat minder gewicht aan te gaan, dat het wat minder belangrijk wordt. Zo, het is een tijd voor het ongeluk en een tijd na het ongeluk. Dus dat bloed ik. Maar ja, wij zijn al wel heel positief. Hè? Wij denken in oplossingen en net te vol in problemen. Nou ja, waarschijnlijk hebben we dat ik overgebracht aan onze band. Dus gisteren aan Milou, hè? Ja, nu niet meer. Nee. Hey, nee, dat was mijn tactiek. Ja, dat was tactiek. Ja, okay. Ik moest even voelen hoe dat ging. Het probleem misschien was dat het haast wat te gezellig werd. En dan hebben we de koppen net mee bij en dan slingeren we van links naar rechts. Maar het is uiteindelijk ook bedoeld voor het plezier natuurlijk. We hebben hier een dag voor het zitskiën. Voor mensen mijn behandeling dat ik weer ervaring opdoen kunnen opnieuw met de skisport. Of mensen die het voor het eerst naar de sneeuw gaan willen. Of mensen die gewoon een keer een leuke dag gaan willen. Hier op de baan vind ik het superleuk om te doen. Want je kan steeds beter worden, dus dat vind ik wel leuk. Alleen in de sneeuw vind ik het gewoon ook best wel nogal eng. Hier is het vlak en er zijn geen andere mensen. De sneeuw kan hobbelig zijn, dus dan is het wel heel anders. Is het spannend voor Huid? Nou, ik vind het best wel spannend, ja. Want normaal heb ik zelf de regie, hè? Ja, nou ben ik helemaal Facebook. Maar ja, het is wel goed om dit even te vernemen, hoe Milou dit ervaart. Hè, dat vind ik wel even goed. Want normaal stond ik erachter, hè? Badend in het zwet. Ja, nou de eerste keer wel, ja. Ik vond het heel spannend, ja. Ja, echt. Want er was dan net vallen litten, want dan was ze nooit weg. Dus ik ben blij dat ik toen beneden weer. De lijst voor iedereen op de knibbels? Ik neem voor iedereen op de knibbels, ja. Ja, het is wel gek, maar ook wel goed. Want dan weet zij ook wat ik voel en weet zij ook hoe het voelt. Waardoor ze misschien zelf ook makkelijker achter mij kunnen staan en mij kunnen helpen met skiën. Ja, maar baas? Ja,
Ja, dit is wel even pittig. Ik heb een medelijden met die Milou. Ja, hè? Ja, het is wel intensief. Ja. Ja, het is net alleen nog even in de stoel zitten en... Nee, helemaal niet. Nee, dat was wel echt... nou ja, dan merkte ik gewoon dat elke liedse beweging, dat die direct een effect op had. Ja, dat is wel heel bijzonder. Ik heb er warm van. Het voelt net aan. Nee, het is best wel zwier. Het is toch oors naar je denken of zo. Normaal als Milou doet ziet het er heel makkelijk uit, maar als je het dan zelf probeert, dan is het toch wel zuur. Hier ben ik heel blij van. Dit is eigenlijk gewoon geweldig. Milou is weer lekker aan het sporten en dat heeft ze altijd dingen. En ik vind het echt top. Maar vies het net regen om oren naar wol te zien, skiën normaal? Nee, ik probeer het eigenlijk zoveel mogelijk uit te zetten en ik kan er toch niks aan veranderen. Dus daar kan ik alleen het over inzitten, maar dat heeft niet zoveel zin. Dus ik doe gewoon nu wat ik kan en dat vind ik heel leuk.